Perceptive Software is eigenlijk per 1 januari jongstleden begonnen in Europa. Het is een Amerikaans softwarebedrijf. We zijn overgenomen door Lexmark. En Lexmark heeft aangegeven Perceptive Software te willen hebben in ieder land waar Lexmark zit. We willen naamsbekendheid genereren, niet alleen via events zoals op IT-beurzen, maar ook op high-level bijeenkomsten waar we niet zozeer het product aan de orde stellen, maar wel actuele thema's zoals social media en big data. Nou, ik heb hier vandaag een lezing mogen houden over social media. Facebook is voor de in-crowd. Daar zitten ook echt de mensen die je kent. Dat zijn je friends. Nou zijn dat heus niet allemaal vrienden, verwacht ze niet allemaal op je verjaardag. Maar in feite ken je ze allemaal wel via. Twitter, daar kan gewoon iedereen jou volgen. Iedereen kan je ook niet volgen. Dus een beetje uitleggen wat social media is. Het niveau van de zaal wisselde nogal van mensen die nog nooit social media hadden gebruikt, tot mensen die het gewoon regelmatig gebruiken, tot mensen die zelf halve experts zijn. Dus ik heb een beetje uitgelegd wat social media is, wat je ermee kan, wat je er als bedrijf mee kan. Ik heb een paar cases laten zien van bedrijven. Ik heb ook gezegd waar je op moet letten, de fouten die je kunt maken. En ik heb ook proberen aan te geven welke kant het op dreigt te gaan met de social media in de toekomst. Ik heb proberen uit te leggen dat omgaan met ongestructureerde informatie, documenten, video's, e-mails, andere vormen van documenten in digitale vorm, voor ondernemingen waarde heeft. Al die ongestructureerde informatie die u als bedrijf vasthoudt, die moet u ergens opslaan. Nou, vroeger had u daar uw eigen datacenters voor en vroeger sloeg je dat gewoon zelf op. Vandaag de dag loopt het wat uit de spuigaten uit, dus gelukkig, even los van de techniek, zijn er oplossingen om al die gegevens extern op te slaan. Hier in Nederland hebben we een redelijk grote vertegenwoordiging. We zijn per 1 januari gestart met 8 personen. En we hebben ondertussen Pallas Athena in Apeldoorn overgenomen. Meer dan 100 medewerkers. Dus qua bezetting op de markt zijn we natuurlijk enorm gegroeid. Nou, waar we hier vandaag vooral op in zijn gegaan is op de hele data die vrijkomt door het gebruik van social media. Dat mensen zelf een heleboel informatie zelf online zetten en hoe je dat moet indexeren, hoe je dat moet benutten, hoe je dat kan opslaan, hoe je dat kan bewaren en hoe je daar je voordeel mee kan doen. Vandaag was bedoeld om haar klanten ook duidelijk te maken hoe ze daar zeg maar ook geld mee kunnen verdienen door die tools op de juiste wijze in te zetten. En niet te gaan voor te brede projecten, maar echt letten op waar het geld zit bij hun klanten, bij hunzelf, in relatie tot de aanbieding van Perceptive. Evenementen die op niveau plaatsvinden, hier op een centraal punt in Amsterdam, om zodoende meer naamsbekendheid te kunnen genereren.